Ah, ik zie je. Tof dat jullie weer kijken. Vandaag de laatste speelronde in de Europa League. Thuis tegen AEK Athene. Gisteren werd het stadion al helemaal ready gemaakt, zeg maar. Met de vlaggetjes weer, de welbekende vlaggetjes. Die staan allemaal weer voor ons klaar. Waarop de matchday natuurlijk staat. Ajax tegen AEK. En de trommel zag ik ook al staan. Bij Amsterdam Ultra's kwamen ze al met het berichtje naar buiten van we moeten er met z'n allen achter gaan staan. Kans om nog in Europa verder te kunnen en wel te verstaan naar de Conference League. De laatste wedstrijd in deze Europa League pool kan ervoor zorgen dat we, als we winnen van AEK, nog doorgaan naar de Conference League. Een bizar iets, want dat zeiden de Amsterdam Ultra's ook, dat we zo'n 2 jaar geleden, toen speelden we iedereen nog van de mat. En dat is in dit geval niet meer zo, helaas. Maar dat wil niet zeggen dat we niet gewoon vol achter onze club en vol achter de ploeg kunnen gaan staan. Dus ik hoop toch weer op een heel mooi Europees avondje. Dat we de ploeg kunnen steunen en er alles aan zullen doen om ze te laten winnen vandaag. Vamos!
dat ging niet zo, maar ik had een 1-1 gelijke stand te maken met nummer 7 in deze situatie. Yeah.
Nou, wat vond je ervan? Ja, ik vond het op zich wel een aardig goede wedstrijd. Ook van de Ajax kant. Ja. Alleen we laten gewoon wel te veel kans liggen. Van dit Athene had hem gewoon echt met 6-7-1 gewoon moeten winnen. Akpom scoorde de 2, maar kon er wel 5 maken. Zeker weten, ja. 3 keer alleen op de keeper. Ja, helemaal mee eens, ja. Bizar, man. Ja. Ja, al met al wel genoten. Veel vrije verkoop, publiek, denk ik. Ja, zeker weten, absoluut. Deed ook wel mee eens met zingen en zo. Ja. En door naar de tussenronde Conference wel eens League. Ja, tussenronde. Hè. Nog niet eens Conference League. We moeten eerst tegen nummer 2. Oké. Okay. Bodo Glimt? Nou ja, laat hem het hopen. Ja, zal leuk zijn. Nou, Bodo Glimt. Wordt lastig als het wordt een hele lastige pot. We gaan het zien tot de volgende keer, ja. Tot de volgende. Hoi.